Goed zo. Dus doe bravo. Dan krijg ik poot. Goed zo. Jiske, wat hast du dien? Fuck, god als die. Chib als die. En Jelke als die. Er moet butter aan, Jelke. Oh, zaken slipt. Hij is aan het vastlepen. Oh, je is aan het vastlepen. Oh, heel laat het ekjes gesleept. Dat is mooi. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Voor Joet op de planning. De trailing is haast dit jaar, maar ze vieren Joet het feestje. Dus daar gaan we heen. Ik krijg super mooie cadeaus, laat ik je even zien. We hebben met kwatten een fout feestje. Dus daarvoor wil ik even op de toneelzolder zien van wat kleden. En als ik dan toch op die zolder ben, dan wil ik nog even zien van Oktoberfest kleden. Want we hebben in november een Novemberfest. Dus als het goed is, heb ik nog een Tiroler jurk op mijn Friese vlagprint. Dus ik moet even zien, die vind ik in. En Jelke zien lederhozen. Jelke is nou even mijn zaken naar voetbalsquallen Noord. En Ilda leidt op een bedje. Dus ik kan mooi even wat van mezelf doen. Ik laat je eerst even de cadeautjes zien. Nou ja, er zijn natuurlijk 3 bandjes, 3 cadeautjes. En dan echt een beetje in die retro-stijl. Want dat vindt Marianne ook heel mooi. Dit is in. Daar zit er zo'n tal en zo'n lookantje. Vet schattig. En hier is nummer 2. Bij een muziekdwaske dingetje, zo'n draaier. En ook een eindje. En nog hier. Dat is toch schattig. Feestvarken. Hier al iets bargje. Boera. En feestbeest. Nou, dat is toch super cute. Dus dat jouwt wel leuk bij. Ik en Soso Jiske nou alvast even uitletten. En dan vermid je een grutblok om. En ik zal misschien ook ergens een bak koffie scoren. Hey, volg je mijn werk via het net te abonneren en even een blauw toenke omheen te gaan. Dankjewel. Dit wil ik je hem echt graag chillen. De zaken moest een van zijn favoriete boeken meenemen en squallen lezen. En dan stonden ze daar iets van knutselen. Toen dacht ik al van, wat is dat nou? Maar dan hadden ze het boek steeds maar kopieerd. Die hadden ze uitprint. En dan moest zaken hemzelf tekenen. Dat wist zijn hand. Krijgt of is er onder het boek lezen, steeds maar. Nou, dat vond ik wel leuk bedacht. En dit is inderdaad een van zaken zijn favoriete boeken. Sipke zien al wat sterrentocht. Ja, het zou mooi zijn dat er deze winter weer komt al de sterrentocht. Oh, dat zou mooi zijn. Jelke is tijd inschreeuwen, dus die is ik uitlaten. Dus mocht er komen, dan mag Jelke hem rieden. Dus elke keer hoop je het weer natuurlijk. Ik wil het elke keer moeilijker, het hindert niks. We horen die hoop, want alleen die hoop is al leuk. En nou ja, zat sommigen van jullie wel weten, als je heel veel vlogs weer omsjuggen, dan kan ik zien dat Jelke, nou ja, natuurlijk volgt hij weer al de sterrentocht net. Maar toen had Jelke mij zien en nog een aantal mensen had er toch een stuk van de Alversterrentocht zelf rieden. Dus dat was echt wel super stoer. Net overal konden ze komen, maar ze had toch wel een heel eind dien. Dus dat is wel heel leuk. Jelke is wel weer druk aan het trainen. Die is weer naar de ijshaal. Dus ja, dat is echt zijn ding, dat reedrieden. Ik vind reedrieden wel leuk, maar ik ben er net een cherry, zeg maar. Maar ja, zo dat winterwaar vind ik machtig. En zaken die je volgt hier echt voor het eerst op echte redenen, dat gaat echt best goed. Dus we zijn misschien kunnen we met kwatten van een keer maar zo naar de ijshal. Dat lijkt me wel heel leuk. Kom maar, Leon. Kom maar. Goed zo. En gonna zitten. Jiske. Zitten. Zit. Oh, goed zo. Dus doe bravo. Dan krijg ik poot. Goed zo. Orenpoot. Poot. Ja. Goed zo, Poppy. Goed zo. Nou, kom. Kom maar. Braaf, jongen. Dat is echt super goed. Hij luistert echt super goed. Hij had nog wel wat boevenstreeks, maar vind ik wel leuk dat hier boek kijkt. Dus dat, je had ik wel een beetje bierboxen. Die heb ik wat boefjes te wijzen. Maar ze luistert echt super goed. Ik ga haar nooit los. Ik ga er wel mee. Maar ik wil eigenlijk wel zo volle mogelijk los met haar te keuren. Want ja, dat vind ik gewoon wel fijn. Dat ze de vrijheid had en gewoon dat ze luistert dat ze komen. Dus dat vind ik wel mooi. Ja, dat vind je mooi nice mee. Dat is mooi zo. Hé, super topper. Jiske. Oh, goed zo. Wat bent u flinke meid. Goed zo, hè? Goed zo. Jiske, wat hast u dien? Wat hast u om mijn middel? Dit kind er net. Oh. Nou, is die maar los. Doe maar uit. Dit past nou nog wel helemaal aan, net meer. Gekke Jiske. Nou, Jelke zaken hebben we weer om. Zaken zit even in de douche.
En iedere woord nog krijgt even een bordje. Dan zul ik even eten een klein beetje. Ik geloof dat het tosti's worden. Daar hier zaken in. Dus dan zet ik dat even gedaan. En dan met Ildo aan nog even sleep voor het gaan. Dan is die vanmiddag ook wat happier op je visite gaan. En dan hoop ik dat die sliepen gaat dus. En dan moet zaken even chill. En dan kan je en ik even op zolder chillen om die klingen. Ga ik even hulp. Per extra hand is wel handig. Nou zaken. Ga ik de member even in de loods? Hallo. Ja. Hilde leidt de bed en neemt de baby voor mij, oké? Ben je zo weg? Dat is handig, het mooi erbij is. Jelke en ik zal even op zolder van de loodsje. Jong het maar even. Ja, sorry, door even Jelke. Ik kan je mooi vertellen vast waar we dwang gaan. Het idee is dat de man als New Kids gaan. En voor degenen die net weten wat dat is, ga ik een foto. En vak gaat als die, Chib als die, Erik als die, Mark als die en Jelke als die. Dus maar het butter aan, Jelke. Jelke die gaat de snor stilzitten en dan het butter aan. En een broekje op, denk ik, hè? Nou, dat lijkt me al handig. Dus, en wie is vrouwje gaan als gabbervrouwje. Dus wie moet even zien. We hebben al een keer vaker als gabbertjes op feestje West. Dus misschien ook nog wat ik hoop het. En nog eens, maar wij willen ons de kring lopen. En wie moet dus op ziek naar kleding voor Novemberfest. Ja, geen Oktoberfest. Maar we hebben Novemberfest. En dat het goed is, maar we nog pakjes hebben van Peri te Bek. Dat we mijn Friese vlag print. Dus dat zou ik wel heel leuk vinden. Ik hoop dat die nog vinden kan. Thee wat zuster. En nu hebben we die les heel mooi oprommen. En dat is heel mooi. Maar dus hij had helaas weer van alles hier het chillons coat. Dus we moeten even wat ruimte creëren. Dat vergeet ik bijna, maar ik heb nog gewoon een vriendin beloofd om nog wat rakkenspul. En die vind ik voor het eerste gelukkig. Dus die van die rakken met elastiek. Kun je ze maar uitzien. Ja, je kleuren en maat. Jongen. Nou, een beetje. Dit is al je beetje. Ja, net al. Ja, laat ik nog. Nou, dat zit heel vast. Waarom had ik dat ook, maar? Ik ga weer hier al in. Wel leuk. Nou, het meeste hebben we voor. Ik ga wat proeven voor de foute party. 2 jasjes voor de foute party, maar nogal wat bijbesteld dus. Of even zien of iedereen thuis nog wat dingetjes had. Ik ga Jelke zien, Tiroler outfit helemaal compleet. Ik denk alleen nog die sokken, maar was dan doe je toch van die grote breidensokken gewoon, toch? Voor mij al. Ja, dus die sokken mag ik nog even opstruinen. Dat is al zo lang niet. Nou, ik mis dus alleen nog mijn Tiroler jurkje. Ik hoop altijd die we vinden, maar misschien dat die nog ergens boven lijkt. Maar Ildo lijkt nou te koers, dus ik check dat aan even. Tje. Hier we Friese vlagstoffen doorheen. En nou ja, Jelke en Ire dus maar die Friese vlagbloesjes. Oh, je hebt nog galgen, Jelke. Maar ik nog op zoek naar galgen. Galgen, sokken voor de man en het jurkje voor mezelf. Nou, het Tiroler jurkje had ik nog net voelen, dus ik zal van een week verder op ziek. Ik ga al mijn vriendin al hebben dat die misschien leent hebben, maar ik weet het net. We maken machine, anders maak ik om iets anders. We zijn onderwijs naar de trailing. Daar hebben cadeautjes achterin. Dus ik ben heel benieuwd wat ze ervan vinden. En Joen hebben we de race, jongens, hè? Ja, Die zijn vanmiddag met Joen om 8 uur. Dus dan maar we zien wat Max er weer van maakt. Ik vind het wel leuk om te zien. Het is wel wat laat voor zaken, maar we zijn misschien dat er even de startje mocht. Dat is wel leuk, toch zaken? Oh, zaken slipt. Hij is aan het vastlepen. Oh, hij is aan het vastlepen. Oh, heel laag het is gesleept. Dat is mooi. Liet draakje. En Hilde, hoe gaat het met die? Goed? Kameraad. De regenboog is zo mooi. Is de regenboog... Oeh, nou ik vind hem wel mooi. Omdat, Gaan we naar de regenboog, jongens? omdat hier door een sketsje zit er vast. Oh, dus juist het was net. Er zit wat voor. Ja. Hey. Mensen krijg je een vis van Jiske. Dat klopt. Ik krijg die de vis van Jeske. Ging dat doen, hè? Wil je het haken? Getsie, Daddy. We hadden weer oproepen. Ik ga even... Je een beetje glinstert. Het glinstert een beetje, maar deze keer, hè? Ja, en Ja. druk je nooit lekker. Ja, het is ook lekker fris. Ik ga mijn keukenroldier en zaken met zo'n vochtig doekje. Ja.
Ben ik met die hier. Ja, maar dat is van het skiën gelukkig. Dat valt aan. Nou ja, wie ben we thuis? We zijn bij de trailing geweest. En wat vonden we van de cadeautjeszaken? Heel leuk. Hier heb ik een kraan. Die vond ik ook heel leuk. Ja, maar ze haar voort met de eindjes batten hè, en met het ding. Ja. Dus dat weer wel heel mooi. Ik in dit boekje lezen. Ja, wie willen nog graag even een boekje lezen? In. Echt? En dan zei een H met een een? In echt. Nee, dat is een F. A. Een echt famke. Ik kan zo maar met mij lezen. Ik ken een echte astronautenwezen. Ze is een astronaut. Ik ken Een echte. een stoere politievrouw wezen. Ik ken een stoere politievrouw wezen. Vrouw. Ik ken een echte heks wezen. Ja, er staat een leef hekske wezen. Ik ken een leef hekske wezen. Ben er wel leven hekskes? Nee. Maar alvast verklaard. Ik ken Een knappe, goed lezen. Een knappe chirurgenwezen. Wat is dat hier? Ja, iemand die operaties doet. Maar ik deed al in de les hier. Wat gaat in? Ik ken Wezen. Ik ken een hele bekende jongeres wezen. Nog een muziekje? Ja. Ik ken een Indianen. indianenvrouw wezen. Ik ken een dappere indianenvrouw wezen. Dat knek, hè? Ik weet al wat het is. Ik ken een prachtige prinses wezen. Ja, ik ken een prachtige prinses wezen. Deze is weer makkelijk. Dit is makkelijk. Kijk, is echt shit wat het is, hè? Ja. Prima ballerina. Ik ken een prima ballerina. Dat is deze. Ja, die zit echt op vakkant, hè? Stewardesswezen. Ik ken een super aardige stewardesswezen. Wist je wat een stewardess is? Wie gaan om zijn met het vliegtuig naar Gran Oh, die Canaria? drinkt al je eten en drinken. In het vliegtuig. Dat is een stewardess. Dan krijg je weer lekker eten. Ja, ik heb ook wat drinken bestellen bij de stewardess. Dat is bestellen. Ik ken een super aardige stewardesswezen. Nou ben ik bij de laatste. Maar voor mij Ja, ik help die. Ik Ik ken van alles wezen, maar nu ben ik al een echt. famke. Ja, ik ken van alles wezen, maar nu ben ik al een echt vanker. En wat had ze nog aan? Een mooie? Een babypop. Superleuk. Nou jongens, je hebt het zien dat ik op zolder ga naar jou kom clean voor een foute feestje. Met mijn jurkje hebben we nog net gevonden, dus ik mag nog even verder op ziek. Je mag zien dat Jiske ver zit in het kattelspeeltje. Jiske ziet er toch in heen. Toch die, Ja, met mijn foto's. We vieren toen nog serieus bijna tussen. We stieren al op snelheid. Ja, maar doen we eens bij de voetbalsquallen geweest, hè? Ja. Nou, een boek lezen, wissel alleen wat eten. En dan maak je toen de start van de wedstrijd. Maar ma'am, Wat ik zit er wil als- nog in. Oh, er was nog in. Nee, ding onder het zien met hè. Want deze aan die kant is wat met mijn beet houden. Ja. Oh, we krijgen nog iets. Oh, ja. Actie, ja. Ik vind het een goed plan. Met deze kon de kant? Ja. Ik ken heel heeg. Dat stinkt er al. Dan doe ik een foto lang uit. Dan kun je om je heen. Yes, ja. Dat past serieus correct, ja. Dat was serieus correct. Nou in de camera. Hast u mee? Ja. Hoi. Wij sissen, voest dit nou een leuke vlog. Abonneer je en zet een blauwtje omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. En ten einde.